Miss Indiaholland 2015. Er zijn hier 18 dames die echt heel hard hun best hebben gedaan. Ik heb daar ook gestaan. Dit podium heeft mij heel ver gebracht, zoals hier, in India, waar ik vandaag ben. Ik hoop de nieuwe Miss Indiaholland 2015 hier te mogen verwelkomen. Ik wens jullie allemaal een hele fijne avond. Is geworden Sunaina Gamper. Verstaan? Zal ik het maar zeggen? Miss Photogenic is geworden Miss Shaista. Is geworden Miss Melina. Dames en heren, Miss Public Choice is geworden alweer Raijeri Fleur. Miss Top Model. Miss Top Model is geworden Miss Top Model is geworden Miss Kimberly. Miss Best Body in de geschiedenis van Miss India Holland. Wie zal het worden? Miss Best Body is geworden Miss Sharana. Dames en heren, ook dit is een primeur sinds de Miss India Holland verkiezing bestaat. Miss Avicii Facial Couture is geworden Raijeri Fleur. Dank u wel mevrouw Lont. Ik wil nog heel even een vraag stellen. Hoe moeilijk was het om tot jullie besluit te komen? Het was best wel moeilijk, omdat de scores toch heel dicht op elkaar lagen, zeker van de eerste 5. Er waren ook gelijke scores en dat maakt het extra moeilijk. Maar over de winnares, dat was duidelijk. Die lag er helemaal bovenop. Dank u wel. Ik heb de uitslag in mijn handen, dames en heren. Ik vind het super spannend. Ik
Ik denk de mensen in de zaal ook, of niet? Dames en heren, vinden jullie het spannend of niet? Het moment is aangebroken, de spanning is om te snijden. De kandidaten hebben keihard gewerkt om het beste uit zichzelf te halen, te presteren en een geweldige show vanavond neer te zetten. In september vonden de voorrondes plaats. Van de maar liefst 150 kandidaten zijn er 18 gelukkigen die door zijn gegaan naar de grote finale van vanavond in de Royal Villa Thalia in Rotterdam. Wekenlang hebben zij catwalk, Bollywood dans, coaching, communicatie en stage performance trainingen gehad. Na 4 maanden hard werken staan ze hier dan. Sterke vrouwen met een krachtige wil om iets te bereiken. Nu staan nog steeds 18 finalisten voor ons. Eén van jullie wordt gekroond tot Miss India Holland 2015. Een kroon, een moment van je leven die je leven compleet zal veranderen. Wie van jullie wordt gekroond tot Miss India Holland 2015 en zal Nederland vertegenwoordigen tijdens de Indian Princess International in India? Zijn jullie er klaar voor? Zijn de missen er klaar voor? Zijn jullie er klaar voor, dames? Daar gaan we dan, de 5e plaats van vanavond. Wie denken jullie dat het is? Fourth runner-up, dus de 5e plaats van vanavond, gaat naar Miss Revita. Uitnodigen om de sjerp van de 4e plaats te overhandigen. Third runner-up, dus de 4e plaats, gaat vanavond naar Miss Jessica Kunchebihari. De MIH Organization zal alle missen van de top 3 bekronen. Mag ik naar voren roepen? Ritu Pujarat en Rakesh Jagai. Mag ik naar voren roepen? Michael Glenn, Mr. International, Netherlands 2014 voor de sjerp-uitreiking van de 3e plaats.
Dames en heren, vinden jullie het spannend? Second runner-up van vanavond is geworden Miss Kimberly Karib. First runner-up, Miss India Holland 2015, is geworden Miss Rijsserie Fleur. Mag ik naar voren roepen, hoofdsponsor van Miss India Holland 2015, Firoz Moundir, directeur van I Am Superjuice voor de sjerp-uitreiking van de eerste plaats. Dames en heren, het moment is aangebroken. De eerste plaats. Wie zal het zijn? Miss India Holland 2015 is geworden. Ik vind het heel erg spannend. Ik denk iedereen wel. Ja, ik vind het heel spannend. Misschien moet ik het zelf doen. Ja? Miss India Holland 2015 is geworden... Nee, ik durf het gewoon niet te zeggen. Ik durf het echt niet te zeggen. Ik denk dat we het samen moeten doen. Zullen we het samen doen? Ja, goed idee. Miss India Holland 2015 is geworden.
Dames en heren, voelen jullie de spanning al een beetje? Wij gaan nu over tot de bekendmaking van de eerste plaats. Miss India Holland 2015 is geworden... Het is nu aan deze kant ontzettend stil geworden. Laatste keer dan maar. Zullen we het laatste keer doen? Nu gaan we het echt doen, dames en heren. Miss India Holland 2015 is geworden Miss Shaista!